Goeiedag, even blijven staan. Goed zo. Ja. Weinig te regelen, dat was al geregeld. Proficiat. Ja, dankjewel. Wie de 30ste verjaardag, hè? Hier is die kennen Anthony. Dat wou hij echt niet aan, tot op een week of 3 geleden, dat zijn oom voorstelde om hem dan op de jeep door het dorp te trekken. Ja, dat was wel een goed idee. Dan hebben we toch nog wat geprobeerd om in elkaar te steken. Redelijk gelukt, denk ik. We zijn toch met zeker 30 man. We zijn nog wel laatkomers. Dan gaan we een kroegtochtje doen. Maar zo had het bedankt, je ziet het op de jeep. Daar sleutel van de stad. Hebben we nog wat voor Anthony gemaakt. Dus Anthony, als je even naar hier wil komen. Nee, dat hoeft niet. Er hangt daar een sleutel aan die jeep. En die sleutel, dat is eigenlijk normaal als diegene die al in Dosseweg had, dat die de sleutel de hele dag meeneemt. Maar ja, daar heb je geen zin in, dat kan ik gezien natuurlijk. Draam natuurlijk. En dan is het even een handding, een leuk handding, denk ik, voor wat dagen. Dus ik ga je dat overhandigen. Alsjeblieft, bij deze ga je officiëren in de Osseweg. Gefeliciteerd. Goedemorgen, Anthony is je naam, hè? Goedemorgen, ja, dat klopt. Anthony Groosman uit IJsendijken. En 30 jaar geworden. Dat betekent in IJsendijken wel meer dan andere plaatsen. Wat gebeurt er allemaal rond jou? Ja, normaal ga je dan in de Osseweg. De Osseweg. Omdat je 30 jaar bent geworden, maar ook omdat je dan vrijgezel bent. Dat klopt, ja. Dat klopt. Oké. En wie trakteert er vandaag? Ja, ben ik bang voor. Dat vermoed ik ook, hè? Oké. En dan ga je naar een bepaalde gelegenheid om een feest te vieren? Als het goed is gaan we alle cafés langs.
Kan een man doen, hè? Ja, nou. Ja, dat gaat niet goed. Nog 40 jaar. Nog 7 dat. Ja.